Arabische producten. En, niet alleen maar Arabisch, maar Turkisch en, producten. Ja, en groenten en fruiten, vlees, slagerij erbij. Werk je hier alleen? Ja, alleen en soms mijn vader helpt mij ook. Komt mijn vader soms 1 keer per maand of zo. Ja. En hoe gaat het? Ja, goed. Loopt goed, wel goed. Maar het is een beetje rustig in de winter, maar komt wel goed. In de zomer loopt een beetje druk. 2 soorten van couscous, deze en deze. Maar het is beide hetzelfde? Deze is de beste. Ja. €7,85 alsjeblieft. Tasje mee? De taal. Vind ik de taal is de moeilijkste hier in Nederland. Als je hebt de taal, dan heb je alles. Ja. En ik heb de taal... ik kan niet zo goed Nederlands, maar nu best een beetje goed, ja. Je maakt ook je eigen spul, Ahmed? Ja. Niet alles, maar... Wat is dit? dat is baklava. Heb je veel vrienden die ook werk hebben? Of zijn er meer die het moeilijk vinden om werk te vinden hier? Ja, heel veel. Dan kan een beetje de oude mensen. Niet de jongste, maar de oude mensen vinden het een beetje moeilijk. Want de taal is moeilijk voor hun. Ja. Ja. Maar voor de jongeren is het wel makkelijker. Dat is wel makkelijker, ja. Ja. Je hebt een klant. Oh ja. Ja, ik weet niet. Oh. Chinees of zo. Oh. Blijf je hier? Ja, Nederland, ja. Mijn hele familie is hier en mijn werk is hier, mijn hond is hier. Ja. Ja. Hallo. Mijn leven hier, nu, in Nederland.